En die werkgroep had daarom actie ondernaam. Er is subsidie onvregen voor het opknappen en onderzoeken van de dik. Herstel is noodzakelijk. In die Pijmergouden Halsboom, daar ligt een stukje dik waar ik nu op ren. En dat is de Schutterdijk. En die wordt ernstig bedreigd, want die dik die is zo snel worden, doordat er hele stukken in de veert vallen binnen, dat het cultuurhistorisch net verantwoord is om het satellieten. De dik moet hier hersteld worden. Als er niet bad is de oude zeekering Safot. Die wordt zeker bedreigd. Net alleen nog toch de tand destijds, om het nou maar zo te zeggen, maar ik toch de mensen die de oorbestemmingen van de dik sjuggen. Wat egaliseerd worden moeten, daar sjucht men denk wel de dik als bron van materiaal om dat de broeken te kennen op het land. Licogier. Dicht bij Surg is een pad aangegroeven voor het dichtmaatjen van een sleet. Wiels de dik wel van groot belang is voor de skiernis van Friesland. Deze dik is belangrijk omdat je in Jonken, de veert, een oude slenk is. En die laat zien, deze dik, dat de slenker is van vroeger. En de dik om de mensen het water te beschermen. Een pad van het Jild zal broekt worden voor het onttrekkelijker maatje van de halsbaan voor kuierders. Wij willen dus dat de hele dik toegankelijk komt voor een Elsenien die een mooie kaartacht maatje wil. Dus dan moet je 30 hek plakken wijzen, waar men eventjes hoog horen kan. Het onderzoek naar de cultuurhistorische weerde zet dit hier nog uiteen.